Weet, cool op die down man. Wat gaan er dan? Kom eens dan dienen van een nieuwe jaar wat ik praat bro. Ik verstaan zo niet. Kijk je, heb je gezien nou? Jouw kleven dan niet zien. Hij blijft die sjalen man. Daar wordt gezegd, die ja, ik maak die dingen waarom zo en zo man. Ons denkt niet in die dagen volgen man. Ons jacht maar net, baby's in het groen. Dat is al wat voor ons jou man. Ons zielen, dat dorst uit man. Dat krijg niet wat het moet krijgen man. Die vrucht wat het moet eten man. Ik weet, waar het ons aan zo verkeerd genoeg met die dingen. Ai man, dat is maar net wat het is. Ik weet ook niet wat gaan aan doen. Als je kan nog even meer aan die dingen zeggen wat je wil zeggen. Ja, kijk je man, waarin kijk je? Om niet te ver te gaan, om niet te nabij te gaan man, wat je ziet je? Ons is pas geleerd voordat ons groot geraakt werd man. Was ons gezegd, daar is een man en is die famous man. En hij is Jesus man. Als je dat niet voelt niet, maar nou weet ons, dat is nog een man. Meer famouser is hij en dat is God mis man my bro. Nee, maar ik versta niet die dingen man. Ik meen als kerken, ons gaan kerken weer jaren waar ons zo cool op bad. Specifiek net die tijd wanneer het die 31ste goed is voor my bro man, dan moet jy zien. Elke kerkie, elke hoekie, hij is vol van die woord my bro. Allemaal wil daar wees. Ik meen wat het gebeur met die hele vruchten wat je moet geëet het dier die jaar wat je moet gevoed gewees het. Nochtans, ons vergeet van die woord man. Ons vergeet net van die woord. Ze zien ons het woordenbad. Ons kan niet met tijd aan die woord gaan en met die tijd met die woord wat ons het nie man. Ons het die woord en die kracht bij ons bad. Ons verstaan niks van die man. Hoe kan dit zo gebeuren? Hoe my bro? Ai man, overal. Ik vraag nog waar je mij man. Die gaan we met mijn eigen man uit de blijven met een mens man. Ja, zing zij mij bro. Dat klinkt je altijd zo. Ik is maar net een mens, ik is een mens man. Wat ze vergeet, dat is een ander ding van een mens wat binnen jou geplaatst is en dat is jouw hart man. Zit een brein ook man, zo zit een visieboot gekregen binnen zo'n stelsel van zo'n levensmaatse borstkas. Daarom wil ik zeggen is, die vrouw is die man zijn rug uitgemaakt man, maar nou heb je staan niet, die is daar niet man. Alles beginnen raak nu net zonde hier rondom mij. En ons allemaal wil deel niet meer die goed zijn, because why? Die zonde, hij upgrade net zoals die nieuw version van een upgrade system wat moet geupgrade wordt. En weet je, ons is zo fair en hierdie ding en ons is zo baie geliefd van alles man. Ons opa's grootjes, denk wat met hulle die gemaakt het. En die woord, ik meen ons wil eens die woord kop op wat die man. En ons het woordenbad, die woord bij die woordbad.